En dan denk ik om 4:30, het mag wel eens even afgelopen zijn. Ja, top. Er gebeuren elk jaar weer veel ongelukken en ja, dat is zonde natuurlijk. Nu hoor je het ook weer, een kindje van 14 overleden met vuurwerk. Ja, dat is vreselijk. Het hoort erbij, het is traditie. Ik vind het gevaarlijk. En een hoop lawaai. Nou, ik denk dat het heel verstandig is. Je ziet elk jaar ongeveer een klas met kinderen die gewond raakt aan de ogen. Een jongetje van 6 ooit die gewoon stond te kijken en een vuurpijl in zijn oog kreeg. Een aantal jaar geleden was er een meisje die stond om een vuurtje heen. En er werd een cobra in het vuur gegooid. Het meisje is haar hele oog kwijt. Niet de mensen die zelf vuurwerk afsteken, maar ook de omstanders. En daar zijn eigenlijk de meeste gewonden uit. En hier mag het niet, daar mag het wel. Dus het slaat helemaal nergens op. En ik vind het ook levensgevaarlijk. Het kan wel zonder of misschien vuurwerkshows. Weet je, een leuke show met kerst of met oud en nieuw. Waar professionele mensen ermee aan de gang gaan. Drones, heel duurzaam. Misschien spreekt dat ook veel meer jonge mensen aan. En er moet wel een beetje feestje gemaakt worden, want dat is wel heel belangrijk met oud en nieuw.